Goeiedag kijkers van Dutch Game 17. Deze game die werd 2 jaar geleden aangekondigd op de E3 en we werden allemaal weggeblazen. Toen zou die met de release van de PS4 en de Xbox One uitkomen. Toen is die uitgesteld een half jaar en het is nu mei, 27 mei om precies te zijn, tijd voor Watch Dogs. Jawel jongens, Watch Dogs aka kijkhondjes. We gaan het doen jongens. Druk op dat motherfucking kruisje. We gaan beginnen. De game waar ik 2 jaar lang ook op heb gewacht gewoon. En waar gewoon 2 jaar lang over werd gesproken. Oké, dus ik moet een applicatie updaten. Maar dat doe ik, dat is alleen voor online. Nieuw spel, we gaan uiteraard beginnen. Fuck die shit, fuck al die instellingen. We gaan gewoon meteen beginnen. Ik heb er moeilijk veel zin in. Ik kan gewoon niet wachten. Let op voorwerp die je kunt hacken. Gebruik zo'n vijand in directe omgeving te doden en explosieven in de buurt of af te laten gaan. Alright, we gaan kennis maken met de game. De proloog wordt dit, denk ik. Ja, ik heb er moeilijk veel zin in. Ik hoop dat jullie er zin hebben. Ik hoop dat jullie zin hebben om deze serie te blijven volgen. Ik ga mijn best voor jullie doen. Ik ga proberen zoveel mogelijk te uploaden deze week. Misschien wel 2 parts per dag. Misschien af en toe 1 part per dag. Maar ik probeer sowieso 5 dagen in de week te uploaden. En natuurlijk niet te veel, want er zijn nog andere series die wij ook uploaden. Dus vandaar. Het laatste schermpje duurt lang. Yes, laten wij beginnen. Let's go. De stad Chicago, daar speelt het zich af. En damn, het ziet er nu al gruwelijk uit. Dit zijn camerabeelden, dus schrik niet dat het lekt. Okay, I'm in the lobby of the Milan. All right, let's do it. I'm hacking in. Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine. It's ours. Stay focused. We got a nasty security system. How much we got? 100 grand in 30 seconds. God bless the rich and famous. We are the modern day magicians. Siphoning bank accounts out of thin air. Do you hear yourself? What was that? Hello. I think someone else is hacking in. Let's take a peek. Let's not. Stick to the plan, Damien. Siphon the accounts and get out. Adventure, my boy. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it. Shit. You're scanning the system. I'm almost there. I'm shutting down now. Don't you touch a thing. What the hell is that? We need to abort. We are not done. Help me. Damien, it's over. I'm disconnected. Maurice. Yeah? You're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlot job. You're assigned Aiden Pierce. Take him out. Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done. Hit the family? Not a problem? Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again. You
gotta believe me, man. Who gave the order? Come on, man. I don't know. You don't know. Hit the family? Not a problem. Nope. Husky, I'm good. You'll never hear from him again. What do you think, Maurice? Did you scare me? It was a job, man. I didn't know. Who was on the other end of the call? Give me a name. They never gave me a name. Yeah, I'll tell your name. Lena. Lena Pierce. I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen. I want you to think very carefully. Think. Look, man. Even if I knew a name, you couldn't get me talking. These guys. I heard stories, man. They're like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man. Some things you can't walk please, away from. Please! Who gave the order? I spoke to them on the phone and they told me where to find you. That's all I know, man. That's all I know. Give me a name. I don't know! A name! Kill me, houd L2 ingedrukt om te richten. How's your memory now? Oh, die man heeft geluk. Rondje. Oh! Politiestok. Vet hoor. Hallo wereld. We hebben een trofee. Houd X ingedrukt om te hacken. Audiobestand overslaan. Oh, dat moest juist niet. Oké. Oké, Uplay actie voltooid. Oké, nou, zo rennen we dus. Ik ben nu een beetje aan het kijken, jongens, wat dan allemaal de bedoeling is. Systeemcode onderdeel van eenmalige hack. Openmaken. Oh, dat is gewoon geld. Oké, nou, dus je hebt dus zeg maar in hoeken heb je dus allemaal shit ook liggen. Oké, dat is tof. Oh, medicijnen. Oké, geneesmiddel. Yo, Maurice. Yo, what's shaking, motherfucker? Where the hell you been? What? He's talking to me. I leave you for 2 minutes. Give me my bullets. I tossed them. But you said you'd kill him otherwise. I told you to hold on to them, Jordy. Where you been anyway? I had to make a call. And you get what you need from Maurice? Oh, you're kidding me. Let's clean this mess up. Stop admiring your work. Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty inter-gang drama I'm creating here. I don't like loose ends. Let's get him out of here. No. Too late. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time. Nice shot. Come on, you're not just a little interested in my phone call. All right, fine. Tell me about your phone call. Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got 40,000 people above us. We need a distraction. I called the cops. You did? Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pow, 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 pow. Jordy, tell me you're joking. No, no, I called them, too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. They'll appreciate the plan tomorrow. Great. Punctual cops. I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here. Maurice, what do I look like, a chauffeur? He's the shooter. I'm not through with him yet. Dick. Chicago Police. If there's anybody in here, identify yourselves. Moeten wij zoek dekking. Oké, kruisjesdekking. Dit is dus een beetje de proloog of hoe jij dus de game een beetje leert spelen op dit moment. Kunnen wij iets hacken? Moeten wij die gasten gewoon neerschieten of wat is de bedoeling?
Oké, we hebben dus geen kogels, dus daar schieten we veel mee op. Oh, kan ik die man pakken of niet? Rondje was als het zich nou even draait. Bam! Lekker, lekker. Dit is ook nog gesteld, jongens, wat vet. Dat had ik niet eens zo verwacht van deze game. Oké, gaan we op die man komen. Kan ik van bovenaf pakken? Lekker hoor, lekker. Oké, we hebben bullets. Wat is dit? Gaan we trekken. Oké, nou dat heeft dus geen zin. Oké, dit is rennen. Oh, we zitten in een parkeergarage, zo lijkt het. Vet man. Maar wat ik ook mooi vind in deze game is dat je in die cutscenes gewoon humor hebt en zo. Dat had ik niet eens verwacht, joh. Dat je humor... Oh, rondjes klimmen natuurlijk. Dat je humor hebt in deze game. Dat is vet. Oh, we kunnen in die camera kijken. Oh, dan kunnen we in die camera kijken. Zie daar wat? Oh, dit is wel heel lijp. Wat moet er gebeuren? We kunnen nu in deze kijken. Oké, we gaan van camera tot camera. Daar moeten we heen. Kunnen we deze gasten uitschakelen op een of andere manier? Nee, maar het is cool dat je kan hacken via je camera. Dat is nice. Maar deze deur is open nu, hè? Ja, zoiets dacht ik al. He's not moving unless I give him a reason. Elektronische onderdelen. Oké, leid de agent af met een lokker. L1 om een wapencirkel te openen. Ja. Nu hebben wij een lokker. Maar lokker. Hebben we nu. Even kijken, jongens, hoe dit werkt. Oh, je kan hem alleen tegen de muur aan gooien. Oh, dit is. Ga er maar op af, jongen. Dit doet me denken aan Far Cry 3. Dat je dan op het begin die guy moet afleiden. Omdat je een... met een steentje, weet je wel. Nice. Oké, dat gaat best lekker zo. Ik moet zeggen, het speelt echt lekker hoor, jongens. Het speelt lekker. Wat is dit hier? Ja, alles wat ik zie ga ik een beetje kijken wat dat nou is. Want ik ben wel benieuwd natuurlijk. Oké, die camera's kun je gewoon allemaal pakken. Maar hier lag wat. Ja, dat zag ik toen in de camera. Openmaken, geld. Nice. Laten we gaan rennen, want er is hier verder toch niemand. Gaan we hier weer voorzichtig doen. Hey, you, sir. Ja, you, come here. Bullshit, man. You ain't got no problem, cuz. We're just talking. Gebruik je profiel om mogelijke hack te lopen. No, keep your hands where I can see them. This is bullshit. Jay didn't do nothing wrong. Get back now. Aha. Kijk, dan kun je al die mensen identificeren. Zo kun je bijvoorbeeld zien wat hij verdient en of hij veel verdient. Blijf wacht. Deze man verdient veel, 108.000. Oh, je kan gewoon hun rekening plunderen. Oh, deze is rood. Welke is rood? Deze niet. Oké, in ieder geval, we kunnen als goed gewoon doorlopen. We moeten daarheen namelijk. Nee. Goed zo. Wat kunnen we hiermee doen? Geld uit te maken.
Gaan we nu onze bankrekening eraf halen? Jeetje, ik wou dat ik zo kon pinnen. Kijk hoe snel dat is. Bad boy. The police are about to lock this whole place down. I'm stuck unless we create a major distraction. I want to cut the power and slip past them. To the whole stadium? I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the CTOS with a serious firewall. Right now, I need to get out of the stadium. Can you find me the nearest access? Met wie belt hij? Bad Boy 17. Hey, Dutch Game 17. Met al die politie, je moet er eentje. Oké, dus dan... gaan we kijken wie van die politieagenten de sleutel heeft. Heeft kind bij kleuterschool ingeschreven. Krijg je gewoon dat soort informatie. Honkbal fan. What the fuck? Kan ik verder nog iets hacken? Oké, moet ik iets doen? Zoek en hack de bewaker met de toegangscode. Homoseksueel? Deze man moet werken. Nice. Kun je dat van vier hacken? Nee. Maar dat moeten we zelf even hacken. Oké, dan pakken we weer zo'n cameraatje. Juist. Laten we even een andere cameraatje pakken. Deze, en dan kunnen we dat hacken. Oh, waar ga ik heen? Oh, dan kunnen we dit hacken. Zoek voor een verduistering. Oh, dit is die je ook in die trailer hebt. Oh, wat vet. Iedereen wordt lijp op dit moment. We zijn natuurlijk in dat voetbalstadion. Snap uit het stadion, waar moeten we heen? Het mag niet gezien worden uiteraard. Nice, het gaat goed. Gaan we gewoon rennen die kant op. Niet in het licht komen. Oh, dat is een paard, wat de fuck. Oh, die kun je natuurlijk voor afleiding zorgen. Het is opeens wel echt heel donker geworden, jongens. Where are you, Jordy? Even een belletje plegen. Gone. I'm allergic to cops. So is Maurice. But don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across the street. Take it or leave it. I don't care. Gotta go. Okay, vet. Kunnen we hier wat mee? Nee, we kunnen hier niet mee. Niks mee. Ik wilde deze deur. Niet beschikbaar. Geen verbinding. Alright. Waar zijn we? Al die mensen is aan het wennen. Heeft al vleesklierkanker. Wow, yo. Dat is niet al te best, man. Veel succes verder. Sterker. Verlopen werkvisum. Wow, yo. Echt die mensen. Ze hebben echt... familie van een oplichter. Voorstander van klonen. Deze man mag ik. Maar jongens, we zitten alweer op de 21 minuten. Date aan ballet. Oké, nice. Jongens, we gaan de volgende keer verder en dan gaan we kijken hoe het verder gaat. Ik vind het echt heel erg vet. Het gaat, ja, eigenlijk aan mijn verwachtingen. Het voldoet al aan mijn verwachtingen. Dus ik ben heel erg blij. Ik hoop dat jullie blij zijn. Vergeet hem even geen blauw duimpje te geven. En abonneren kan niet beneden. Facebook, Twitter staat in de beschrijving. Vergeet dat niet te checken. En dan zie ik jullie bij de volgende part van Watch Dogs. Later, jongens.